wat zie je hier? Dat is een grafiek dat een aantal symptomen bij elkaar buncht. En dat zijn de symptomen die gerelateerd zijn aan wat wij noemen vector-borne diseases. Dat zijn dus aandoeningen die door bijvoorbeeld muggen verspreid kunnen worden. Door muggen verspreiden virussen, muggen prikken je en die pompen zo dat virus in jouw bloedsysteem. Nou, wat zijn dat dan voor ziektes? Nou, de bekende dengue, chikungunya, maar nu ook Zika. Nou, wat zie je hier? Je ziet een soort piek. Dat vond plaats begin 2015. Dat komt overeen met chikungunya. Maar je ziet dit jaar, zie je dit. Je ziet een beetje onrustige business. En dat komt overeen met Zika. Denken wij. Dus we weten al vanaf het begin van het jaar dat er Zika is op Bonaire. En je ziet dat het een beetje schommelt. Het wordt niet zo'n hoge piek als destijds met chikungunya. Maar daar is een reden voor. Omdat anders dan met chikungunya weten we dat Zika, mensen die met Zika besmet zijn, 80% van die lui die worden helemaal niet ziek. En als ze al ziek worden, dan is dat heel mild verlopend. En die komen niet zo vaak bij de dokter. Dus dat maakt ook dat het heel moeilijk te peilen is, waar in de epidemie ben je nu? Nou, er is een ander voorbeeld dat ik daarover wil geven, wat nu speelt op Bonaire. De laatste weken op Bonaire, als we kijken naar huiduitslag met koorts, of koorts hebben gehad en daarna gevolgd door huiduitslag, dan zien we duidelijk een toename. Dat speelt al een hele tijd, het hele jaar. Het hele jaar, dat weten we dat dat gepaard kan gaan met Zika. Maar nu zien we plotseling die toename. En de vraag is dan, wat is dat dan? Is dat Zika gerelateerd? Ja, mogelijk wel. Maar het is ook mogelijk dat het door een ander virus komt. En dat geeft dan weer aanleiding om dat te gaan zoeken. Dat te gaan onderzoeken om zeker te weten, is dit Zika of is er misschien een andere virale aandoening die de ronde doet en die soortgelijke symptomen kunnen veroorzaken. Meestal, dat moet ik erbij zeggen, als er geen andere systematische symptomen zijn virale aandoeningen met rash en met koorts. Dat duurt een paar dagen, die zijn wat wij noemen self-limiting en die gaan vanzelf over. Meestal zijn dat niet ernstige aandoeningen. Maar het is zeker zaak om als je dit ziet, omdat je niet zeker weet wat er aan de hand is, om dat verder te onderzoeken. En dat is wat wij doen. Nou, dan wil ik wat betreft Zika, dus het kan gaan om Zika, et cetera. Nou weten we dat allemaal, dat die Zika kan dat geven. Juist wat ik net vertelde, de meeste mensen worden niet eens ziek. Als ze ziek worden, gaan ze misschien niet eens naar de dokter. Het duurt 2 of 3 dagen en dan is het voorbij. Maar er is natuurlijk één groep waarvan het wel van belang is. En dat is de groep zwangere vrouwen of mensen die zwanger willen raken. En dan is het misschien niet zozeer voor de vrouwen zelf, want die hebben dan dezelfde symptomen zoals wij dat allemaal hebben. Maar het ongeboren kind of pasgeboren kind, die kan wel effecten krijgen van Zika die ernstiger zijn. Wat dan? Zika heeft de neiging om zich te werken in het centraal zenuwstelsel van met name kindertjes die pasgeboren zijn of nog in ontwikkeling zijn. En in dat centrale zenuwstelsel kan die virus schade aanrichten. Nou, en uit recente literatuur blijkt dat dat misschien iets ernstiger is dan we zelfs tot nu toe hebben aangenomen. En vandaar dat het van belang is, want iedereen denkt van maar het zal wel meevallen. En al die berichten van ons, dat u allemaal hoort van nou toch beschermen tegen muggenbeten, toch zorgen dat er geen broeiplaatsen zijn, van ja het valt allemaal wel mee. Ja, voor ons allemaal, voor de meeste van ons, valt dat misschien wel mee qua ziekte. Maar voor mensen die zwanger zijn met een kindje in hun buik, dat is andere koek. Dat is serious business. En de boodschap aan hun is, hoe je het ook keert of draait, wees daar niet te lichtzinnig mee. Je moet alles aan doen, zoveel als mogelijk, om je te beschermen tegen muggenbeten.